In het begin was de aarde woest en leeg. Duisternis hing over de diepte. Toen sprak God: er moet licht zijn. En er was licht. We kijken terug naar de voorbije dag. We zien de momenten waarop we Gods zegen mochten ontvangen. We zien de momenten waarop we voor die zegen niet open stonden. We leggen het allemaal in Gods handen en vertrouwen op zijn milde en warme blik. God richt ons weer op. Laat uw aanschijn over ons lichten. Lach ons weer toe en wij zullen gered zijn. God richt ons weer op. Laat uw aanschijn over ons lichten. Lach ons weer toe en wij zullen gered zijn. God richt ons weer op. Laat uw aanschijn over ons lichten. Lach ons weer toe en wij zullen gered zijn. God, richt ons weer op. Laat uw aanschijn over ons lichten. Lach ons weer toe en wij zullen gered zijn. Uw woord is een lamp voor mijn voeten, een licht op mijn pad. Uit de profeet Jesaja. Sta op, laat het licht u beschijnen, Jeruzalem, want de zon gaat over u op en de glorie van de Heer begint over u te schijnen. Want zie, duisternis bedekt de aarde, het donker de volkeren, maar over u gaat de Heer op en zijn glorie is boven u verschenen. Volken komen af op uw licht, koningen op de luister van uw dageraad. Sla uw ogen op en zie om u heen, van overal stromen ze naar u toe. Uw zonen komen van verre, uw dochters draagt men op de arm. Bij het zien hiervan zult gij met blijdschap worden vervuld en uw hart zal bonzen en wijd worden van vreugde. Want de schatten der zee gaan over in uw bezit. De rijkdommen der volkeren worden aan u afgedragen. Een zee van kamelen bedekt u, jonge kamelen van Midjaan en Eva. Alle inwoners van Sheba trekken naar u toe. Ze voeren goud en wierook aan en verkondigen luid de roem van de Heer. Hoog verheft nu mijn ziel de Heer. Verrukt is mijn geest om God mijn verlosser. Zijn keus viel op zijn eenvoudige dienstmaagd. Van nu af prijst ieder geslacht mij zalig. Wonderbaar is het wat hij mij deed. De machtige, groot is zijn naam. Barmhartig is hij tot in lengte van dagen. Voor ieder die hem erkent.
Hij doet zich gelden met krachtige arm. Vermetelen drijft hij uiteen. Machtigen haalt hij omlaag van hun troon. Eenvoudigen brengt hij tot aanzien. Behoeftigen schenkt hij overvloed. Maar rijken gaan heen met ledige handen. Hij trekt zich zijn dienaar Israël aan, zijn milde erbarming indachtig. Zoals hij de vaderen heeft beloofd, voor Abraham en zijn geslacht voor altijd. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Bidden wij vol vertrouwen tot Jezus, het licht der wereld. Heer, jouw licht straalt voor alle volkeren. Wees allen nabij met jouw licht en liefde, die zich in de kerk inzetten voor de verspreiding van jouw blijde boodschap. Kom, Heer Jezus. Heer Jezus, in jou is alleen licht, geen duisternis. Schenk licht en leven aan mensen die leven in situaties van geweld en gebrokenheid. Kom, Heer Jezus. Heer, laat het licht van jouw aanwezigheid ook onze duisternis verdrijven. Kom, Heer Jezus. Heer, jij heet alle overledenen welkom. Verblijd hen met het licht van jouw gelaat. Kom, Heer Jezus. Kom, Heer Jezus, kom tot ons vandaag en alle dagen van ons leven. De Heer schenk ons zijn zegen. Hij beware ons voor onheil en geleide ons tot eeuwig leven.